Hè, ik ben een graag een oude kletser. Dat maak ik altijd graag warm. Ik doe dit nou al mooi tiertal en dat vind ik mooi werk. Ja, wat is er zo mooi aan? Want dan is de rotzooi van de Horemeesken aan het Ja, opbranden. dat is bosaan. Maar ik vind dat de mensen moeten ook zien dat we op een dieke wat warm, weet je wel. We moeten met elkaar samenleven en waardering, volle waardering geven. En het binnen volle schooljeugd die vaak de blikjes model gooien. Ja. Nou, dat praat ik zelf ook wel eens. Nou, maar dat even wat anders, jongens. Dat ken het. Maar dan krijg je ook wel een grote mondje toch? Maar dan komt laatje. Nee, maar dan zei Pieter tegen even, maar dat was wel van een biertje. Ja, maar ik maak dat af en toe wel. Nou, wel een handhaving dwan, want anders ga ik jodelen. Ja, dat maakt ook net.